Sommige hoogbegaafde kinderen in Zeeland kunnen niet naar school en zitten thuis. Omdat die school dan toch niet bij me paste, dus dan gingen we weer een andere proberen en dat ging dan ook weer niet. En verder in deze Zeeland nu. Trainer Hoek over successeizoen en voettocht na euthanasie ouders. Goedenavond. Bijna 4000 kinderen gaan op dit moment in ons land niet naar school, omdat ze niet kunnen aarden in het gewone of speciaal onderwijs. Ook Nova, Vidas, Verre en Madé uit Nieuw-Sint-Joosland, allemaal uitzonderlijk hoogbegaafd, horen naar de basisschool te gaan, maar zitten in plaats daarvan al jaren thuis zonder les te krijgen. Het allerliefste wil ik eigenlijk ook naar school. En waarom wil je dat zo graag? Omdat dat leuker is, want dan heb je ook vriendjes. Ze zijn alle 4 uitzonderlijk hoogbegaafd. En dat wil zeggen dat ze een intelligentie hebben boven de 150. Op school zijn vraagt veel van ze, omdat ze zich eigenlijk heel de dag aanpassen. Dus weinig aansluiting met andere kinderen, leerkrachten die ze niet begrijpen, het eenzaam voelen, onveilig daardoor. En dat maakte dat ze zo gingen aanpassen dat ze er ook echt ziek van werden. Hoe vond je het dan op school? Niet zo leuk, omdat niemand me begreep. Maar je bent 5 keer gewisseld van school. Omdat die school dan toch niet bij me paste, dus dan gingen we weer een andere proberen en dat ging dan ook weer niet. En dan... Hoe lang is het geleden, Nova, dat jij naar school bent geweest? 3, 4 jaar, denk ik. Het ene moment sta ik er heel positief in en denk ik, het komt allemaal goed. En het andere moment zie ik het wel heel donker en denk ik, ja, we leven in de schaduw van de maatschappij. En dat maakt me verdrietig. En ik heb over het algemeen kinderen die wel heel ongelukkig zijn en zich ongelukkig voelen. En vaak ook wel periodes dat ze echt niet meer willen leven, omdat ze zo... de wereld is zo klein voor hen. En ze hebben juist zoveel prikkels nodig om zich gelukkig te voelen. Dat hoofd, dat schreeuwt natuurlijk om input. Ja, dat kan ik ze niet allemaal geven. En dan denk ik wel eens, hoe gaan ze zich ooit dan verhouden tot deze wereld? Hoe gaan ze ooit zich staande houden in deze intense wereld? Dus daar maak ik me wel zorgen om. Ja, aangeschoven is collega Niels Schuurbiers. Niels, hoe gaat het nou met deze kinderen? Hun moeder heeft voor de 2 oudste kinderen inmiddels een plek gevonden in Limburg bij een speciaal trainingscentrum. Maar ja, dat is natuurlijk geen echte school en ook dat trainingscentrum staat nog in de kinderschoenen. En ze rijdt dus 2 keer in de week heen en weer naar Limburg. En dat heeft dus ook wel de weerslag op het gezin. En voor de 2 jongste kinderen is nog geen plek gevonden. Maar is er nou echt helemaal niks voor deze kinderen in Zeeland? Nou, er zijn in Zeeland 5 basisscholen met speciale klassen voor hoogbegaafde kinderen. En uit het feit dat die scholen ook niet passend zijn voor een van de kinderen van dit gezin, laat maar zien hoe uitzonderlijk hun situatie is. Want in heel veel gevallen vinden hoogbegaafde kinderen wel een plek in het onderwijs. Maar dit is dus echt een uitzonderlijk hoogbegaafd gezin. En gaat dat nog verbeteren, denk je, in Zeeland? Directeuren van scholen voor hoogbegaafde kinderen die hebben in 2023 opnieuw geld gevraagd aan het ministerie om passend onderwijs voor alle kinderen te kunnen maken, te kunnen voorzien. Maar dat geld is er dus niet. Dus blijven kinderen zoals die van dit gezin thuis zitten. Maar zoals gezegd, de meeste hoogbegaafde kinderen die vinden wel een plek in een van die speciale klassen in Zeeland. En hoe het er daar aan toe gaat, dat gaan we morgen laten zien. Niels, dank je wel. Voetbalclub Hoek zette dit weekend de kroon op een geweldig seizoen. Het won van aartsrivaal Kloetingen en is daardoor kampioen geworden en gaat als eerste Zeeuwse club ooit in de 2e divisie voetballen. Trainer Gerard de Nooijer is de architect van het succes. Ik denk dat er mensen bij zijn geweest die nachten niet hebben geslapen, man. Supporters. Nou ja, ik vind trots zijn op een groep, of dat heb ik niet zoveel mee. Kijk, we hebben een groep gecreëerd die probeert elke wedstrijd te winnen. En als we dat doen en we worden kampioen, ja, dan vind ik dat... Dus ze mogen wel of niet trots zijn nu? Ja, iedereen mag trots zijn, maar ik ga het niet zeggen. En jij zelfs? Kijk, ik ben wel iemand die heel snel schakelt altijd. Hè. Mensen zeggen al, die moet genieten van het succes. Dat doe ik ook wel, maar naar buiten toe blijf ik altijd wel rustig. Maar oké, als ik straks vakantie heb, dan zal het wel bij mij binnenkomen. Dat de Nooijer Hoek naar de 2e divisie leidt, komt als een verrassing. Zoals er ook verbazing was vorig jaar.
toen de oud-prof uit Oost-Soeburg koos voor een avontuur bij het even ambitieuze als onrustige Hoek. De Zeeuws-Vlaamse club versleet voor zijn komst talloze trainers, maar dat hield de Nooier niet tegen. Nou ja, ik heb daar nooit aan gedacht eigenlijk. Tuurlijk lees je al die verhalen wel. Kijk, het verleden is het verleden. En ik heb alleen maar gezegd, we kijken naar het heden. En we doen het voor een jaar. Maar oké, in november was het al zo dat we al 2 jaar gingen verlengen. Blijven sprinten! Toch was hij niet blind voor het verleden. Zo bleek al in zijn eerste weken op Sportpark de Noek. Je moet alle stromingen in de club moet je proberen op één lijn te krijgen. En daar zijn we echt al maanden mee bezig. En als dat lukt, ja, dan gaan wij meedoen richting de bovenste plekken. Als dat niet gebeurt, dan wordt het heel lastig. De uren die je maakt, vertaalt zich wel terug in een kampioenschap. Nou ja, en dat geeft mij echt een fantastisch gevoel. Ook op het veld sloeg zijn werkwijze aan. De Nooier deed wat al zijn voorgangers steeds niet lukte. Met een mix van Zeeuwse en Belgische voetballers smeedde de Soeburger een hecht collectief. Dat hebben we veel gedaan, hè? Nee, al die kringetjes om te juichen. Als je het niet met z'n allen doet, dan krijg je veel te veel goals tegen. Maar je ziet genoeg wedstrijden gezien van andere tegenstanders waar de voorhoede bijna nooit mee verdedigt. En bij ons deed ze dat wel. En compliment eigenlijk aan de achterhoede ook, want zo weinig goals hebben we nog nooit tegen gehad. De beloning volgde zaterdag met het kampioenschap in de 3e divisie B. De ontlading was enorm na de 4-2 zege op Kloetingen. Ik vind het leuk voor de supporters van Hoek, want er waren heel veel supporters die hierop gewacht hebben. Heel veel klampen zich aan succes in het verleden. En dat ze dit nu weer mee mogen maken, ja, dat doet een coach heel goed natuurlijk. Hè. Maar voor mezelf, dan ben ik alweer verder om volgend seizoen, want we hebben nog wel heel veel te doen richting volgend seizoen. De Nooier moet Hoek als eerste Zeeuwse club dan zien te behouden voor de 2e divisie. Het hoogste amateurniveau van ons land. Kinderboekenschrijfster Annie M.G. Smit krijgt een schrijversteen in de Nieuwe Kerk in Amsterdam. Zo'n steen is bedoeld als eerbetoon aan grote namen in de Nederlandse literatuur. Annie M.G. Smit, geboren in Capelle, is onder meer bekend van de boeken Pluk van de Pettenflat en natuurlijk van Jip en Janneke. In Goes deden basisschoolleerlingen fietsexamen. Op het ZLM Veiligheidspark was er eerst een voorstelling in het verkeerslab. Daarna werd een parcours van 7 kilometer afgelegd. Elektrische fietsen mogen tijdens het examen wel, maar fatbikes zijn niet toegestaan. Onder andere om deze reden. Van een fatbike kun je niet zien of dat een legale fatbike is of een illegale. Zelfs de politie heeft er moeite mee om gewoon zo met het blote oog te zien of daar misschien software op zit waarmee die veel harder kan dan toegestaan. Deze dames begrijpen dat de fatbike niet mee mag doen. Omdat die fatbikes veel ongelukken veroorzaken. Een beetje hetzelfde als Sophie. Ik vind eigenlijk wel dat er te veel ongelukken van komen. Ook morgen zijn er nog examens. In totaal doen er ruim 300 leerlingen mee. Precies een jaar geleden stond de wereld stil voor de 31-jarige Fabienne Steenis. Na een jarenlange strijd moesten haar ouders het leven laten gaan. Ze hadden allebei een ongeneeslijke vorm van kanker en stapten samen uit het leven door euthanasie te plegen. Dat was mooi en tegelijkertijd heel onwerkelijk. Je weet dat je toeleeft naar een soort van scenario waarop dat mogelijk zou zijn. Dat ze samen uit het leven stappen. Maar tegelijkertijd is het wel heel erg gek dat je in een paar minuten tijd allebei je ouders verliest. Willem en Ria uit Zierikzee hebben allebei een zeldzame vorm van kanker. Na een jarenlange strijd kunnen ze allebei niet meer beter worden. Om hen te herdenken gaat Fabienne met haar man Leroy een jaar na het overlijden een Camino, een wandeltocht lopen. Van Porto naar Santiago de Compostela. Voor zichzelf, maar ook om geld in te zamelen voor onderzoek naar kanker. Hoe ik het eigenlijk zeg is dat we stil gaan staan door in beweging te komen. Ik ben natuurlijk 2 jaar geleden, 2023, gaan fietsen naar Santiago Compostela. Dat deed ik dan alleen en met mijn vader samen. En nu dit samen te gaan doen met Fabienne, dat is echt fantastisch. En om meer geld in te zamelen voor kankeronderzoek, dat is wel iets wat nodig is.
Dus daarom doen we dat ook. Leroy verruilt dus zijn fiets deze keer voor wandelschoenen om nu samen met zijn vrouw de tocht te lopen. De afgelopen weken is er hard getraind. Elk weekend lopen we wel 20 kilometer. Ik moet hem wel meesleuren. Hij is meer fietser dan een wandelaar. Ik ben echt meer een fietser. Ja. En het is echt zwaar ook. Op een gegeven moment ben je echt leeg. Ja. En die benen lopen vol. En dan denk je, hoe moet ik nog verder? Maar daarom ook weer in je hoofd weet je dat je het kan. En het lukt wel. Het gaat zeker lukken. Toen Leroy in 2023 zijn fietstocht naar Santiago voltooide, kreeg hij van Fabienne een Camino-medaille. En van die medaille zijn ze nu distributeur geworden. Zo wordt die bijvoorbeeld verkocht in het pelgrimskantoor in Spanje. De verkoop levert ook weer geld op voor het goede doel. Wat heel mooi is daaraan is dat eigenlijk iedereen die wandelt of fietst dan met zo'n medaille toch iets kan bijdragen, ook weer aan kankeronderzoek. Ik hoop wel dat de pelgrimer denkt dat het een symbool is voor zijn reis. Ja. En daarnaast ook het goede doel steunt. En ik hoop dat ze dat zo zien en dat beleven. Voor het vertrek naar Portugal moet er nog wel één ding gebeuren. Nou, lekker. Hij zit. Een gedenkplaatje op het lievelingsbankje van Fabienne's ouders. Mijn moeder en ik die wandelden hier vroeger elke dag. Zij vond dit een van de mooiste plekken van Zierikzee. Het zit veiliger. Het is veilig. Het is ook eigenlijk een beetje af of zo. Ja. Want het zit toch elke keer in je hoofd dat het moet komen en dat je het wilt ook. En nu is het gewoon gelukt. En dat is fijn. En dan als je ook hier gaat zitten, dat voelt heel goed. Ja. Op 26 mei starten ze aan hun wandeltocht. Op eerste Pinksterdag komen ze aan in Santiago de Compostela. En dan kan Fabienne ook zo'n medaille om haar nek hangen. Het was weer een heerlijke lentedag. Temperaturen boven de 20 graden. Wel staat er nog steeds een frisse noordoostenwind. De komende dagen gaat de temperatuur wat zakken en misschien tegen het einde van de week wat neerslag. En tot zover deze Zeeland Nu. Meer nieuws op onze site, onze app en de socials. Nog een fijne maandagavond en tot morgen.